Na de 5-3 winst in Tiel op Sneun moesten de Flyers snijn in Geleen winnen voor de finale plak. Maar het is Geleen dat de voorsprong pakt. Lars van Slaun scoort de 1-0. Goed 2 minuten later komt de gelijkmaker op het boord. Doelpunt is van Harry Matheson. En Matheson is op dreef. Na de prachtige paas zet Matheson de Flyers op voorsprong. 2-1. Diezelfde Harry Matheson scoort een zuivere hattrick en brengt de stand naar de eerste periode op 3-1. In de tweede periode is het ongeveer Tony Demmelinne die de voorsprong vergroot. 4-1. Geleen moet winnen om zicht op de finale te houden. Maar een man meer scoort Lars van Slaun de 4-2. Maar de Flyers is net van doel het spannend te maken. Harry Matheson scoort zijn 4e goal en zorgt het voor de 5-2 tussenstand na 2 periodes. De Flyers binnen een stik trefzekerder als Geleen. Clubtopscorer Ronald Wurm pakt zijn goaltje mee en dan is het 6-2. Alles is neer voor Geleen. De dubbele powerplay. Geleen had 2 maal meer als de Flyers en dan wordt het toch 6-3. Maar de tijd werkt het in het voordeel van de Flyers. En ze blijven scherp in de counters. Ronald Wurm tekent voor de Zon 3. En voor de genadeklap van Brent Jansen. 8-3. De Flyers halen de finale van de Benelux. En om ze als beste Nederlandse ploeg eindigen, maar ze gaan nu officieel ook nationaal ijshockeykampioen nemen. Dat winnen ze voor het laatst 33 jaar. Ja, voelt goed. Ik bedoel, we hebben dit jaar een aantal keer tegen Geleen gespeeld. Laten zien dat we beter zijn. Maar ja, play-offs zijn play-offs en je moet opnieuw laten zien. Gisteren, ja, misschien een close game. Een beetje rommelige pot gewonnen. Dus ja, je gaat hier misschien toch wel een beetje gespannen heen. Geleen is thuis altijd een lastige ploeg. Maar ik denk dat we echt fantastisch hebben gespeeld vandaag. And it's a pretty special thing. We all have the goal of winning the Beneliga, but being the national champion is something I think is pretty impressive, and I think the guys really deserve a lot of credit for what they did to get there.